wist al lang dat ik dat wilde gaan doen. Maar altijd vanuit thuis, vanuit mijn vader en mijn moeder, gezegd van het hoeft niet. Ja. Ga wat anders doen. Mijn moeder zei vaker, misschien moet je wat anders doen. Hè. Het zijn toch niet de ideale tijden en je bent ook niet de ideale vent voor het gezin natuurlijk om in dit beroep te gaan. Maar het heeft me altijd getrokken en ik heb er nog steeds evenveel plezier in als toen ik als klein jochie meeging met mijn vader. En dan achter de schermen glazen stond te spoelen als ik 8 was, op zo'n kratje. Ja. En dat zie ik niet mijn dochter doen van 6. Dus dat is wel heel erg leuk om dat te zien. Maar dat was nooit eigenlijk een druk om het te doen. Dat is eigenlijk gewoon zo gelopen. En bijvoorbeeld mijn zus, die is 5 jaar ouder en die heeft niet voor de zaak gekozen. Ze heeft een eigen carrière gemaakt. Ook heel ver gekomen of is ver gekomen. We hebben beiden nooit een druk gevoeld om jij moet of een van ons twee moet in de zaak. Als het kantoor dicht is en we zijn met z'n tweeën of het managementteam zit erbij, dan geeft dat vuurwerk. Ja. Behoorlijk vuurwerk. Maar als we naar buiten lopen is dat goed. Ja. En of we daarna bij oma gingen eten of thuis of we hadden privé iets of een zakelijke afspraak, het was dan klaar bij ons. Dus wij konden dat... Je nam het niet mee naar de familie kerstdiner? Nee. Dat is wel heel knap. En daar heb ik het geluk mee met mijn vader natuurlijk. Want dat hij, degene die het al jaren heeft gedaan en het bedrijf zover heeft gebracht, die moet ineens een stapje terug doen. Ja. Tussen haakjes. Hè. Ja. En dat heeft hij fantastisch gedaan. Hij is eigenlijk na de notaris is het eigenlijk van eigenaar naar adviseur gegaan. Ja. En daar heb ik heel veel geluk mee gehad en ook heel veel respect voor. Ja, ik ben nu 5 jaar ondernemer. Hè. En dan zeg je, heb je de eerste 5 jaren gehad. Ja. En we zijn gegroeid. Wat ook ons logistiekproces en natuurlijk ook ons kookproces, onze keukens. Je zit op een gegeven moment aan een maximale capaciteit. Ja. En je wil ook meegaan met de innovativiteit. Ja. Dat betekent ook in je apparatuur om te koken. Hè. Onder hoge druk koken, beter de producten, beter de mineralen, de vitamine. Het gezonde koken, daar heb je gewoon investeringen in nodig. Plus wat de capaciteit tekort. Ja, zodoende hebben we eigenlijk een droom die we nu aan het verwezenlijken zijn. Dat we dadelijk gewoon een totaal nieuw pand hebben in Kerkrade. Waarbij we een groot magazijn hebben, logistiek centrum, perfecte keukens, de nieuwste van de nieuwste apparatuur. Voor koks en walhalla. Ja. Met allerlei nieuwe apparatuur natuurlijk. Mooie nieuwe producten kunnen maken. De kantoren bij elkaar gevoegd, want nu zitten we gewoon op 2 plekken verdeeld. En dat geeft natuurlijk logistiek voor het proces is dat niet optimaal. Even binnenspreken. Nee. Dus dat is inderdaad een mooie nieuwe stap. Het is een andere generatie die is opgegroeid. Hè? Met ik wil eigenlijk werken wanneer ik wil werken. Ja. In de horeca is er natuurlijk, als andere mensen vrij een feest hebben, moet jij werken. Ja. Dus het klopt, dat is een groot verschil natuurlijk daarin. Maar daarnaast heeft het ook veel aantrekkelijke mogelijkheden en vrijheid in je werken. En je werkt altijd op een feest, dus het is eigenlijk 99% altijd leuk, hè? Behalve als het een begrafenis is. Ja. Maar de uitdaging voor mensen te vinden die het zware werk willen doen, ik denk dat dat wel een feit is. Dat wordt in de komende jaren groter, helaas. Ja, want op scholen heb ik eerder idee dat iedereen wordt opgeleid om meteen directeur te worden of manager. Ja. Dan überhaupt een keer gewoon eens de mensen die je aanstuurt om een keer eens dat werk ook te doen. Ja. En ik denk dat alle werkzaamheden die met handen gebeuren, die de komende jaren kunnen die denk ik gewoon, gaan die gelukkig ook meer verdienen. Ik zelf kan het wel, ik ben ermee opgegroeid, maar voor je partner is het natuurlijk wel anders. Die moet je daaraan steunen. Ja, die moet je aan steunen. En ik heb eerst een relatie gehad en een prachtige dochter meegekregen. Die ging helaas ten einde, die ging uit, hoe het ook zegt. Wel toen voor gekozen om 3 dagen per week mijn dochter bij mij te hebben. Co-ouderschap. Okay. Ging allemaal dankzij fantastische ouders die ik heb. Die me daarbij ondersteunden om dat voor elkaar te krijgen. En ik heb sinds 1,5 jaar een vriendin en werkt perfect. Zij is ook ondernemer, heeft een eigen schoonheidssalon. Dus dan krijg je al de combinatie van, zij heeft ook als een klant van haar, die heeft speciaal, ze moet toch komen, want dan plant ze die ook nog even in. Ja. Omdat ze weet,
Ja. Snap je? En dat is bij mij ook. Begrip is er. Er is begrip. Maar je moet wel natuurlijk weten van elkaar dat je wel af en toe tijd voor elkaar maakt. Ja. En dat je daar niet het uiterste continu in blijft opzoeken. Nee, kijk, je hebt dit, maar dat is toch dat is bij iedereen, denk ik. Ja. Belgen geven gewoon veel meer om eten. Ja? Daar ben je geen sluitpost in een event. Daar ben je echt niet als laatste. En ze eten ook meer op een evenement. Voor onze vaktermen zeg je dan zoveel gram per persoon. Ja. Maar ze eten gewoon ook echt meer. Omdat ze gewoon meer tijd nemen voor het eten bij een evenement. Ook echt kwalitatief goede producten willen hebben. Dat is een totaal andere beleving. Het begon niet zo. Ja, toen ik vernam dat jullie nu al een paar jaar de Jumping Lummet doen, dat denk ik, dat is toch echt een compliment. Dat een Belgisch, niet dat we in Nederland niet kunnen koken en eten, maar dat een Belgische partij toch kiest voor een Nederlandse partij om de catering op zo'n luxe evenement te voldoen. Ja, dat gebeurt niet dagelijks. Nee, dat gebeurt niet dagelijks. Bijvoorbeeld bij Zangersheide, bij Lumme of een Hasselt bij de Grand Prix, merk je gewoon in het begin, je bent toch de Nederlander voor de Belg. Je staat toch 2-0 achter. En als je dan laat ervaren en laat proeven en dat de kwaliteit van de eten bij ons goed is. Daarnaast was het hele operationele proces ook goed. Ja. En daarmee hebben we toen het vertrouwen gewonnen om het evenement te mogen doen. Maar het werkt gewoon als je dan in België op een evenement bent, dat ze het ervaren, het zien, proeven van ons beleven. Ja. En zodoende krijgen we contacten. De keuze daar was eigenlijk, we kwamen ermee in de praat, merkten dat er mogelijkheden waren, want we doen al vaker ook met studenten samenwerken of leerplekken bieden. Voor ons was het eigenlijk in de catering en eventmarkt doet het dit. En de piekmaanden is bij iedereen hetzelfde, is het druk. Ja. En de andere maanden is wat rustiger en de andere, dus dat is dat. De bedrijfscatering is constant. Je weet wat je eigenlijk kan verwachten, buiten vakanties om. Daarnaast bieden het ook mogelijkheden voor medewerkers die bij mij lang werken en wat ouder worden, is in de catering hard werken. Ja. De uren, laat, 's ochtends vroeg op, het is toch zwaar werk. Logistiek niet altijd optimaal. Nee. Die kunnen we ook een baan bieden bij Mees Catering, want dat is een bedrijfsrestaurant, dat is toch allemaal wat makkelijker. Je weet wat je hebt, dat is allemaal makkelijker werk. Ook hard werken, maar makkelijkere arbeidsomstandigheden. En als bij Mees Catering de opdrachtgever een event heeft, dan belt Mees Catering natuurlijk van Mele Catering. Dus een extra saleskanaal. Ja. En we merkten ook vaker de vraag bij bedrijven, 24-uur economie, dat ze ook een gezonde, lekkere overwerkmaaltijd, zoals we het in onze termen noemen, willen geven aan de medewerkers die overwerken. En vroeger was dat meer bij de grote magazijnen, maar je merkt nu ook de gewone bedrijven, die geen magazijn hebben of die andere werkzaamheden doen, van kantoorwerkzaamheden, die hebben ook vaker 's avonds overwerkavonden om het werk af te krijgen, of belacties, of klantencontacten, noem maar op. Dus je merkt dat we dan gewoon een ontzorgende partner kunnen zijn voor bedrijven, van A tot en met Z. We kunnen hun op dat gebied, van het facilitaire gebied, met eten en drinken en events totaal ontzorgen. Totaalpakket aanbieden. Plus we kunnen ook zeggen, heel veel producten maken wij zelf, van begin tot einde. Ja. Dus uit de eigen keuken, dus je weet ook waar het product vandaan komt, dat is regionaal. Wat ook meer en meer belangrijk is voor de consument. Hè? Ze willen weten waar komt het stukje vlees vandaan. Ja. En dat is met de regionale partners, kan je dat wel aanbieden hier in het zuiden. Gewoon doen. Gewoon doen. Niet te lang over nadenken. Goed over nadenken, maar en als je echt sterke twijfels hebt, niet doen. Maar als je gewoon twijfelt, van kan ik het zelf al aan en de familie geeft jou de kans om te doen. Kijk, je gaat ervan uit, ouders zullen nooit aan hun kind iets overdragen als ze er geen vertrouwen in hebben. Of denken, dit gaat fout. Want er zijn ook heel veel medewerkers die een boterham moeten verdienen bij het bedrijf. Ja. Dus het gaat om meerdere dingen. Ja. Maar het is wel goed om ook alles goed te regelen. Dus zorg dat je daarbij expertise erbij haalt om het ook op papier allemaal goed te regelen.